Nou, dan beginnen we. Wist nog wat dwang is? Jazeker, dat heb ik al van tevoren al even bedacht. Ik schets altijd alles uit van tevoren. Ik ga vreed natuurlijk nog wat en ik ga zaterdag nog wat. Maar ik maak net altijd hetzelfde haar. Dus maar trek weer een keer wat anders uitzien. Een keer een oude kleurken, zo. Dus dan bedenk ik van tevoren altijd even wanneer dat ik wat doe. Dus ik had nu ook al bedacht wat ik zaterdag wil en wat ik vreed wil. En ja, dan varieer ik nog eens wat. Hoe is dit zo voor die begoen? Nou, dat is hier is 5 lien, hier dat. Week in Ljouwert. En toen was er een gay pride in Ljouwert. En toen moest ik mij... ik hier er wel eens van jet, een drag queen. Maar ik dacht, nou ja, wat is dat? Dus, nou, toen moest ik mij die meesten op het bord. Toen dacht ik vind het echt geniaal wat hun nou doen. En dat vind ik prachtig. En ik wie altijd wel van de make-up. En ik dacht, waar is een gakje toch? En zo ben ik er wat inrekken. En dan op een gegeven moment vrees een keer van, nou, was misschien een keer optreden. Of lieket hij dat wat? En nou ja, dan maakt dat maar een keer, dacht ik. Nou. Maar kun je uitleggen wat het dan is? Wat jouwt die dit? Het is, denk ik, een beetje een ontvluchting van het dagelijks leven. En ik zei altijd dat je het net mooi vindt als ze wel net een zin door kan. Maar ja, ik ben heel makkelijk. Vroeger wie ik daar heel oorzien. Had ik een naar de middelbare school, werd ik altijd pest en wie ik altijd pestpaaltje. En daar waar ik nooit zo heel goed van mezelf op te komen. Maar is er nog moeite mee? Ik denk wel dat het iets is wat voor altijd graveerd staat in Holland. Dat vergist net weer. Dat mensen... dat is altijd uitscholden geweest en net accepteerd wordt, zeg maar, zo als tu bist. Had ik dan nou zo dat ze soms weekends voor ons die dan bij mijn show te komen te zien, dan denk ik, ja, ik ben nooit vergeten was me vroeger aan die in haast, hè. Maar ja, dat maakt het verder ook al je niks uit. Ik ben nou oud genoeg of volwassen genoeg om daar net meer naar om te zien. Nou, dan doe ik aan even een peuk. De wien, jazus. Nou ja, de boren ben dus wel wat wend, dat zet ik heel vaak boeken. Nou, en hoe vaak doet dit nou? Ja, nou ja, dat is natuurlijk altijd een beetje wisselend hoe vaak ik dit doe. Want het is maar correct hoe vaak had ik boekt we, zeg maar, of vregen we om een show of dergelijke iets te doen. Maar we gemiddelde nemen? Ja. 1 keer in de week. Ik werk natuurlijk ook nog in een kroeg, dus daar werk ik, dat had ik nou een beetje om een week, zeg maar, dat ik dan dat ik daar dan ontwerp ben. En dan de andere weken probeer ik dan zo vol mogelijk dit in te zetten. Nou, we gaan je net voor de standaard wenkbrauwkleur, dit gaat net voor de meesten in Nederland ook. En in Friesland al helemaal met. In het dagelijks leven zit ik nou op squallen. Oh ja? Ja. En wat doe je dan? Detailhandelmanagement in een parfumeriezaak of zoiets. Waar ik make-up verkeepje, dat lijkt het mij wel wat. Ja. En heb je stages nou? Ja. En waar in stage? Bij de Blokker in Ljouwert. Ja? Ja. Maar ik met deze nagels. Jazeker. Dus ik ben daar wel wat van me wend in Ljouwert inmiddels. Ja, maar wat vinden mensen ervan? Ik zei, de zoon van het CMA's die bij mij aan de kassa die komt, die zei, oh wat heb jij mooie nagels. En 2 seconden later vrezen, kun je daar wel mee werken? Nou, dat lijkt het mij ook vrij dreig. Ja, maar dan denk ik steen daar toch te werken. Het gaat toch hartstikke best. Ik ga natuurlijk geen kin, dus die meid zie ik. Mijn schaduw. Dit krijg je dan schaduw en dan ligt het correct op, ben ik heel slank. Nou, dat bent er net minder op. Nails, hair, hips, heels, ass, fat, lips, real, purse, full, big bills, bitch, I'm a big deal. Maar hier is net leven een vrouw wees wilt. Nee.
Daar heb ik heel lang over nagedacht. Altijd ik wie ik woer. Om mezelf te vinden had dit wel geholpen, zeg maar. Ik identificeer dan eigenlijk in het dagelijks leven als non-binair seksueel, nemen ze dat. En wat hoort dat in? Eigenlijk houdt het in dat net man, net vrouw, zeg maar. Meer zou omschrozen dat eigenlijk. Maar let ik het houden bij, ik doe gewoon waar ik zin in heb. Dus de ene dag ik wil eens op mijn hak erdoor uit. En de andere dag ging ik in een trainingspakje met sportspannen dooruit. Zou omschroken het altijd een ambitie. Maar valt dan op man of op vrouwen? Of Man. Ik val wel meer op innerlijk. Om het samen te zeggen, zeg maar ik viel me seksueel net ongetrokken tot een vrouw. Maar en hoe is mijn leefde? Daar geef ik net hoe hij, hè. Man, ik is er niks mee. Ik ben hier nog thuis, ja. Maar en wat vinden hij er met me van? Nou ja, die laten me wel gaan. Dus mensen zei, nee, doe ik het al wel. Nee, maar dit vindt, uw mem vindt het prachtig. Die had ik een keer meegeweest naar de show in Grains. En ja, die vond het prachtig. Zit met Trendy 9 daar en die vond het leuk. En dus hij die liet me wel wat gaan. Die had wel foto's van me op Facebook en dan liet er dan nog iedereen zien. Ja, dat doet er wel. Ja. Dus dat geeft me heel even wat. My nails, hair, hips, heels, nails, hair, hips. Nou, dat wie hem. Nou, het volgende. My nails, hair, hips, heels, nails, hair, hips, heels, nails, hair, hips, heels. Head, shoulders, knees, toes. Nou is het Curvilicious Diamond. Het staat eigenlijk voor Curvilicious is awkward van Curves are delicious. Want ik ben natuurlijk net de slangste die er bestaat in de wereld. Nou, en een diamond, nou ja, een diamantje, een ruw diamantje, dat steeds meer oppoetst werd. Ja. Ja. Maar en hoe viel die nou? Ja, ik kan zijn show draaien, maar ik kan zat door uit en gas geven, zeg ik dan. I strut, and then sashay. But I don't work for free. That's not the tea, hunty. So make it rain on me, and I might let you see. My nails, hair, hips, heels, nails, hair, hips, heels, nails, hair, hips, heels, nails, hair, hips, heels. My nails. That's all.